Leeuwarden bereidt zich voor op de verkiezing tot culturele hoofdstad van Europa in 2018. Leeuwarden kreeg van de jury in de voorrondes samen met Eindhoven en Maastricht de voorkeur boven Den Haag en Utrecht. Deze zomer wordt de tweede versie van het bidboek aangeboden aan de internationale jury. Leeuwarden heeft steeds meer te bieden en krijgt er per 1 januari door de opheffing van Once the Hymn zelfs 9 dorpen bij. In deze nieuwe serie van Wijken TV stelt een aantal van deze dorpen zich wekelijks voor aan een nieuwe gemeente. We beginnen met Wergeer. Geert Nauta, de secretaris van Dorpsbelang, neemt ons mee door het dorp. Geert, bij Leeuwarden, is dat leuk? Ja, ik denk dat het leuk is. Als we kijken naar de situatie waar we uitkomen, de gemeente waar we bij horen, dan denken we dat het goed is dat we bij Leeuwarden komen, laten we het zo zeggen. Wat heeft Leeuwarden jullie te bieden? Ik zou het op willen draaien. Wat hebben wij Leeuwarden te bieden? Want wij zijn natuurlijk een hartstikke leuk, levend dorp. En ik denk dat wij heel veel te bieden hebben aan Leeuwarden. Als je buitenuit wilt gaan wonen, dan is Wergeer een hartstikke leuk dorp. En andersom, goede vraag. Wat heeft Leeuwarden ons te bieden? Ik denk dat Leeuwarden ons geld kan bieden. Dat een boel voorzieningen zijn de afgelopen jaren toch wel wat in de slop geraakt hier in het dorp en de rest van de gemeente ook. Ik denk dat Leeuwarden met een wat professionelere aanpak misschien ons wat meer kan bieden als het gaat om het op peil houden van sportvoorzieningen, het op peil houden van verenigingsleven. Daar waar de gemeente in zou moeten grijpen. Ik denk dat ze dat ons te bieden hebben. Een rondje door het dorp leerde mij dat die bruggen nodig onderhoud hebben bijvoorbeeld. Klopt. Dat is het laatste traject wat de huidige gemeente nog moet doen. Voor ons is de brug waar we nu hier staan is een hele belangrijke brug. Omdat dat een beetje onze levensader is. We zouden heel graag willen dat die brug open blijft en ook beweegbaar blijft. Zodat ook watersport hier in het dorp, door het dorp heen een kans kan krijgen. Nou, de gemeente is op dit moment heel druk bezig om alle bruggen nog een laatste ronde te geven. En we zijn druk in onderhandeling met de gemeente om ervoor te zorgen dat deze brug hierachter bijvoorbeeld beweegbaar blijft. Wat maakt het leuk om hier te wonen? Het is een levend dorp met een rijk verenigingsleven. Er gebeurt heel veel. Over een paar maanden gaat hier weer het openluchtspel van start. 1 keer in de 2 jaar. We organiseren heel veel. Er is eigenlijk altijd wel wat te doen in het dorp. Het is gewoon een dorp op zich met een eigen karakter. Een dorpshuis, een café, een cultureel centrum, alles is er ook. Hè? Klopt, alles is er inderdaad. We hebben nog een aantal winkels ook in de aanbieding. We hebben gewoon, je kunt hier eigenlijk in het dorp je boodschappen doen. Je kunt hier nog op allerlei andere manieren. Dus alles is er inderdaad, ja, klopt. De kerk werd cultureel centrum en die werd Bidler genoemd. Dat is jullie koosnaam, geloof ik, hè? Ja, het is inmiddels de koosnaam geworden natuurlijk. We staan hier bij de Bidler Brege en het cultureel centrum hierachter heet ook de Bidler. Dat heeft te maken met de naamgeving. Wergeersen werden Brege Bidlers genoemd, omdat ze in het verleden hier hun eigen tol heven. En dat verdween natuurlijk in de zakken van het dorp en niet ergens anders. Dus daar komt onze naam vandaan. Wat gebeurt er hier allemaal als die toeristen er niet zijn, midden in de winter bijvoorbeeld? Midden in de winter, dan is hier toneel. We hebben een hele goede toneelvereniging. Er wordt hier ontzettend veel muziek gemaakt. Wergeer wordt wel het Volendam van het Noorden genoemd. Heel veel muzikanten die strijken hier neer. Het café hierachter zijn regelmatig concerten. Er gebeurt hier heel veel eigenlijk. Maar wat hebben die Leeuwarders daar nou aan? Je zou hier naartoe kunnen komen om te wonen bijvoorbeeld. En dan met ons mee te gaan in dat vereniging. Zijn er huizen hier? Er zijn hier huizen, ja. Aan de Leeuwardenkant van het dorp ligt nog een nieuwbouwproject wat nog niet helemaal volledig is. Dus er is nog voldoende ruimte om te wonen, ja. En zomers, want jullie willen meer met het toerisme doen. Ja, we willen niet een watersportcentrum worden à la Grauw of wat dan ook. Maar we zouden graag de toerist hier naartoe lokken. Omdat we denken dat dit dorp ook voor de toerist wel aantrekkelijk is. We hebben hier een aantal galerieën die ze nog zouden kunnen bezoeken. Ze zouden hier een dorpswandeling kunnen doen. Dus we zouden graag willen dat de toerist hier in het dorp zo nu en dan eens even neerstrijkt.
Dit is een urinoir, maar niet zomaar een urinoir. Dit is ons enige monument wat we in het dorp hebben. Dus ik zou toch graag enig respect hiervoor willen hebben. Dit is maar dit is ook watersport natuurlijk. Dit is ook watersport, ja precies. Ja, klopt. Maar dit is een van de eerste betonnen urinoirs in Nederland? Ja, dat heb ik me laten vertellen dat dit een van de eerste voorbeelden van betonbouw in Nederland is. En daar hebben ze dan in Wergea een urinoir van gemaakt. Nou ja, oké. Die watersport, want die brug die zien we nog steeds daar op de achtergrond. Die watersport die moet belangrijk worden voor jullie, maar ook voor Leeuwarden denk ik. Ja, klopt. Er gaat natuurlijk wel iets veranderen. Grauw komt bij gemeente Leeuwarden. Wij liggen tussen Grauw en Leeuwarden in. Leeuwarden heeft grote plannen, vooral als het gaat om kleinschalige watersport, sloepenroutes, dat soort dingen. Wij denken als Wergea dat we daar een hele belangrijke rol in kunnen vervullen. Als maar mensen in staat zijn om ook door het dorp heen te kunnen varen met een bootje of een sloep of wat dan ook. Dus wij denken dat we wel degelijk, met de staande mastenroute heeft het natuurlijk ook is het heel erg veranderd. Met dat die staande mastenroute is gekomen zijn er meer boten om Wergea heen komen varen, maar vooral ook veel meer boten door Wergea. Dat lijkt niet logisch. Nou ja, mensen kiezen ook wel eens voor de afslag door het dorp heen natuurlijk. Hè? Dus al met al is het gewoon drukker geworden. Wij vinden dat we daar van moeten kunnen profiteren. En dit is het oudste pand van het dorp? Dit is het oudste pand van het dorp inderdaad. Bakkerijen gevestigd geweest, heel lang. Van 1663 tot 1960. En als je door het dorp loopt dan zie je ook dat er heel veel bakkerijen in het dorp zijn geweest. Samen met bakkerijen hebben we ook een rijke historie overigens in schaatsenmakerijen. Want met Eilst is Wergea ook het centrum van de schaatsenmakerijen geweest. Dat hebben we ook allemaal weer, kun je ook in het dorp terugvinden. Als je door het dorp loopt dan staat het met bordjes allemaal aangegeven. Waar vroeger schaatsenmakerijen of bakkerijen hebben gezeten. En alleen al het straatje hierachter kom je iets van 6 of 7 oude bakkerijen tegen. En dit is dus de oudste ervan. Ik begreep dat er een soort jubileum gevierd wordt in verband met de arbeiders van de zuivelfabriek. Ja, klopt. We hebben nog meer geschiedenis in Wergea natuurlijk. Wergea is het dorp waar de allereerste zuivelcoöperatie tot stand is gekomen, wat later de Frico is geworden. En met de coöperatie is ook de Zuivelbond opgericht toentertijd. Zuivelbond houdt op te bestaan trouwens. En dat vieren we op een bepaalde manier met de onthulling van de gedenksteen. Daarin herdenken we dus het oprichten van de Zuivelbond, maar ook het oprichten van de eerste corporatie hier in het dorp. Nou, al lopend kom ik tot de gedachte van al die verenigingsgebouwen die je hier hebt, is dat rendabel te maken? Ja, dat is rendabel te maken als wij voldoende inwoners houden. Dus daarom is iedereen van harte welkom om in Wergea te gaan wonen. We hebben inderdaad heel veel faciliteiten voor verenigingen. Want we hebben het nog niet eens over de sporthal gehad of de sportvelden waar we toch goed in voorzien zijn. Voor verenigingen is het hier goed toe. En we hebben dus wel leden nodig. We hebben mensen nodig die inderdaad dat verenigingsleven met ons levend willen houden. Toen ik de eerste keer door het dorp wandelde, toen had ik zoiets van, nou, hier wil ik niet wonen, ik ben een van de grote stad. Maar jullie hebben echt alles, dus je kunt hier best wonen. We zijn een grote stad in het klein, zo zou je het kunnen zeggen. Ja, klopt. Ja, we hebben alles, winkels, alles is voorradig. Ja. De gemeenschapszin kwam de afgelopen jaren prachtig tot uitdrukking in de productie van een eigen dorpsfilm met de titel Merke Blues. Een film die zich afspeelt in het fictieve Friese dorp Litsum. Het speelde zich voor een deel af in de bovenzaal van het plaatselijke café. Het liefdesverhaal vertelt de gebeurtenis op een ouderwetse dorpsmerke. Wergea heeft altijd veel bekende inwoners gehad. Lutz Jacobi, het Tweede Kamerlid voor de PvdA, woont er. En zij is zelfs lijstduwer voor de PvdA bij de gemeenteraadsverkiezingen die op 13 november worden gehouden. Ook bekende namen uit de muziekwereld zijn met Wergea verbonden. Twarres is bijvoorbeeld zo'n duo met wortels in de Wergeerste grond. De tijd hij zegt lang verliefd. En wat dochter toch zie wat dit de wereld is. De tijd hij zegt lang verliefd. En wat dochter toch zie wat ik de wereld is. Ik zocht daar. Ik viel daar, elke keer op na, ik zocht daar, ik viel daar, elke keer.
Bent u nieuwsgierig geworden naar Wergeer? Dit nieuwe Leeuwardendorp houdt zaterdag 25 mei open dag. Maar liefst 60 bedrijven openen hun deuren en u bent van harte welkom. Wat we willen is behouden wat we hebben. Zo kun je het beste zeggen. We hebben dit jaar een dorpsvisie geschreven als plaatselijk belang. En daarin komt in alles naar voren. We willen handhaven wat we hebben. We hebben niet zoveel ambities, maar we zijn trots op wat we hebben. Als het gaat om voorzieningen, winkels, verenigingen, alles wat hier in het dorp is. En we zijn er zuinig op en we willen graag gewoon houden wat we hebben. Is er veel jeugd? Nou, het leuke aan dit dorp is alle leeftijdscategorieën zijn vertegenwoordigd. Het is een hele evenwichtige opbouw. Er is jeugd, er is ook wat te doen voor de jeugd. Jeugd hoeft zich ook niet te vervelen. We hebben een hele leuke jeugdsoos. Een van de oudste jeugdsozen in Nederland ook. En die ook heel goed draait. Dus er is jeugd, ja. Zelfs een nieuwbouw van de school, hè? Klopt, er komt een nieuwe school. Eind december hopen we dat we hem kunnen opleveren. School doet het heel goed ook. Dus het is aan alle kanten een levendig dorp. Eigenlijk mag Leeuwarden best trots zijn dat jullie erbij willen horen. Nou, het is leuk dat Leeuwarden er bij ons komt. Ja, klopt. Ja.